yeah. Everything gonna be alright this morning. Spelen. Ja, jongen, dat zit er nog niet in. Spuugt niet wel, maar hij steekt er niet boven de zijs van... hè? Nee. Moet je op deze letten. Deze. Waarschijnlijk het niet zo nauw te nemen met de discipline, maar voetballen kan hij wel. I want you to believe me, honey. We're having lots of fun. I'm a man. Gewoon 16-0! 16 goals! 5 dikke 6! En ben je links of rechts? Allebei. Allebei? Ja. En wat je een goede voetballer dan? Ja. Ja? Ja. En waar wil je voetballen? Bij Cambuur? Nee. Oh, wat zeg je nou? Maar dan? Ik zit op Heerenveen. Dat meen je toch niet? Ja, maar ik wil voor Real spelen. En niet naar Cambuur? Nee. En dan zijn wij hier te kijken naar jou en dan ga je naar Heerenveen. Dat kan toch niet? En woon je in Leeuwarden? Ja. Nou, geweldig. Doe je best daar, hè? Ja. Hé, vriend. Ja, 6 goals. 5 goals, toch? Wacht,